omdat de klokken het doen. Ja, die gaan om 12 uur gaan die altijd loeien. Oh, Ja. Betekent dat de blie is dat we te zien? Ja, dat er in mijn skum. Oh. Ja, dat Hallo. pakken we eens op een armzak. Kom maar, baas. En dan kan ze deze zo pakken, hè? Ja, pak maar. pak maar rustig. Ja, pak maar rustig. En wie heeft deze jonge dame? Cindy. Cindy. Ja. Is 4 jaar, weg nu 4 jaar. 4 jaar. Ja. Och, dat hertje. Ja, want ik heb toen een zender gehad. Ja, hè? Ik heb er toen een zender gehad. Hoi. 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 Ik ben Annie Hendricks. Annie. Jacques. Jacques. De zoon. Zoon. Ik zie Ja, de gelijkenis, ja. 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 En ja, ik heb er toen 4 jaar buiten, of ik woon niet eigenlijk 4 jaar. En toen later, ja, ik heb altijd in de gaten, was 12 jaar. Nou, en dat was met de wens, dat was 4 jaar geleden hier in Overhoest, omdat ik een knieoperatie moest hebben. De knieoperatie die is niet goed gelukt. Ja, en zodoende ben ik daar niet komen te wonen, kreeg ik het huisje, nou, daar ben ik ontzettend blij met. Want waar woonde je eerst dan? Op de Mertenstraat, daar, op die En waarom was dat niet zo, dat dat je was wil een trappen naar boven of met zo? trappen en 4 grote slaapkamers. Ja, bedoel werden dat te groot, en mijn vriend is al 20 jaar geleden overleden. En toen kwam ik alleen te zitten, ja, dat ging niet meer. Nou, zo is dat 50 jaar, heb ik dat toch wel gewoond, dus... Met veel plezier? Wat dit? Met veel plezier? Met veel plezier, ja. Mijn vriendin die vroeger ook altijd knieën fokken en... nou, daar hadden we een grote tuin en alles, dus we deden er heel veel met. Maar nu is het een drukke weg, omdat de bussen heel te langskomen. En hier komen veel bussen even. Ja, is dat de doorgaande weg dan? Ja, als je dan helemaal doorloopt, dan kom je Riet, dan kom je erachter weer op die grote wegen bij je thuis aan. Maar hier is een stuk rustiger. En hier is het echt een stuk rustiger, ik woon hier. Dus, ik vind dat beekje zo leuk. Ja, Ja, vroeger was dat de beek recht, maar nu hebben ze zo'n kronkeling gemaakt. Ja, en wie dat... Nou, vroeger was dit allemaal nog, nou, dat was allemaal nog niks. Joh. Toen ik kwam te wonen, daar was nog een kleine weg. Toen ik kwam daar op die grote weg goed. En dat is eigenlijk allemaal de laatste jaren gemoderniseerd. Maar je ziet dus echt van Roggel? Ik ben eigenlijk van Remun. Van Remun? Ja. En ik woon 50 jaar hier in Roggel. Ziet je dan vanwege de mensen, ziet je dan hier in Roggel terechtgekomen? Ja, dat horen de Roggelse. We kosten dit huis toen op een Mertenstraat krijgen. Maar ja, ik kon het niet kopen. Hè. En ja, toen hebben we daar 50 jaar gewoond. Hebben we daar gehuurd gewoond. Dus, maar dat was net 50, nog niet helemaal 50 jaar. Toen kwam ik ja, met mijn gebreken, met de knie. En toen dacht ik van, potverdorie. En toen je hier ging wonen, toen dacht je van, ik wil wat gezelschap hebben. Ja, maar ik ga in gezelschap. Ja. Toch, ik ga ook weer in de tekkel. Ik ga in Langwergen. Maar wie hier kwam te wonen, was dit nog niet afgezet. Hè? En ja, en toen later is het noodlottig dat er nooit meer over de straat rende. En aangereden wordt. En ik kwam in de auto. Oh. En dacht, dat direct dood. Ja, ik heb daar binnen nog foto's van. En toen, ja, en toen gingen ze, 3 jaar geleden gingen ze allemaal op vakantie. En ik was maar alleen, dus... ja, en toen later, toen zachten ze van, nee, we gaan eens toch maar een nieuwe kopen. Is wel een schatje. Oh, een heel lief. Ja. En dan ligt de hele tijd bij mij in bed en dan leek er op een kussen. Oh ja. En ik ga een dag heel wie. Prinses op de echt. Ja, maar ik kan niet meer fietsen en ik heb een rollator, maar ik ga al dag met hem een uur lopen. Een oor? Een uur. En als het goed weer is, dan ga ik door Leudal in of ik ga, ja, waar ik maar herken. Dus, dus het lopen gaat niet meer zo goed, maar je wel kunt, met rollator. met rollator, maar je kent er nog wel uit. Ja, zo'n rollator gaat het echt niet. Ja, ik kan maar op een stukjes lopen, maar niet dat ze zes. En die brengt de pas rond. Ja, Ja. en Heibloem en hier in Roggel. Wat zo dat je deze echt een collega van mij ook geïnterviewd gefilmd. hebt. Vertel. Er was ook van de post, busnespost. Ja, maar dat was hij niet in de buurt, hè? Nee, maar dat was van hetzelfde bedrijf. Ja. Dat was een leuk verhaal van de jong.
wie die dat vertelde. Maar dat was ook, dat hij vroeger een ongeluk had. Ja, ja. En dat er toch nog een vrouw had gevonden Ja. en een Ja, zoon. ja, En, ja. Een leuk verhaal, Ja. ja. Ja, een verhaal zoals het leven soms kan lopen. Ja. Hè? Ik heb ook ja, toen was een het zo zwaar goed. ongeluk gehad. Piet onder een motorbike. Of fiets. Met de motorbike Motorbike onder de vrachtwagen. vrachtauto. Dicht was het fietsen. Ja. En we gingen ze samen rijden door. Ja. En toen had hij me gepakt. Ik ben onder de oplegger metgesleurd. En hoe lang is dat geleden, Jacques? 6 jaar. 6 jaar, ja. 6 jaar. Ja, dat Ja, had een half jullie. jaar met En toen was ze er slecht aan toe? Ja, maar kijk Ja. wat zien bij nu, hoor, wie die doet zijn allemaal om het kijken. Kijk eens. Nee, ja. de ene herrie hoor. Ja, ik heb hier een hele open plek gehad. Maar dan ben je toch wel weer goed hersteld Ja, dan? ja. Gelukkig wel, ja. Jij is nu met halfdag bezig voor pasgoed te brengen. Dus 4 uurtjes per dag. wie de Westrom. Ik ben zo 75% afgekeurd. Maar ja, ik heb alweer werk. Dat is wel belangrijk. Ja, beter als toezetten, ja. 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 En Heibloem, dat is er dan ook gewoon met de fiets? Ja, ik woon in Heibloem, ja. Ja. Ja, ook pas 3 Een jaar. jaar. Ja. En Nee, ik dat heb weer pas benadering, nog hoor. brieven rondgebracht van Nieke Verstappen. Weet je, de Voor enveloppen. dat DNA-onderzoek? Ja, ja. Oh, dat hebben die allemaal Hoes en hoes. Ik moest wel lang werken, maar ik vind dat niet erg voor de jong. Daar heb ik begrip voor. Ja, dat uiteindelijk de waarheid boven komt. Ja, ja. Ja. Ik moest wel doorwerken, maar ik vind het niet erg. Ik vind het erg genoeg voor de jong. Maar dit gaat geen DNA af over te staan. Ik heb wel Jawel, wat doen. heeft Jawel, het jawel, jawel. Jawel, want Jawel. hij heeft goed voor Rogel, hè. Hij heeft hier Rogel geboren. Was dat voor dich nog een... hoe lang heeft ze erover na moeten denken? Voor zichzelf te bepalen van ik stond DNA af of niet? Of was Nee, het... ik heb niet nagedacht. Nee? Nee, Dan ga je direct zoiets van dat Ja. gaan we doen. ja. Ach ja, dat zijn eigenlijk goede dingen, hè. Misschien dat ze er nog gedoe houden of niet. Ja, dat moet zelf wachten, hoor. Ja. Het is toch een moeilijk proces, vind ik. Hè? Maar ik ben blij dat ik werk heb. Anders Ja, zo zou er doen ook ze maar wij gaan doen. hier vooral met aan de gang gekomen. Dus, Wat was de moeilijkste periode dan? Voor dich, na het ongeluk? Kijken als ik weer aan het werk was. Ik dacht, och, wat ik kom ze werkeloos te zitten. ja, maar best zo heel lang geweest. Maar ik ben gelukkig via de Westrom heb ik kunnen werken weer. Ja. Vroeger had hij er met heel makerie gewerkt. Ja, zeg maar. Dus Bidero. Ja. Voor vrachtwagens en zo? Ja, en 23 jaar lang. en zo, Toen moest ik toch in één keer uitzeggen omdat niet meer zoveel te doen was. En toen ging ik de post doen. Oh, dus de eerste post al voordat ze het ongeluk... Nee. Eerste zeilmakerie en toen toen was het toen had de post. 24 uur dat er werkt. Dus de best na het ongeluk nog wel even terug geweest bij de zeilmakerij? Ja, Ja. ja. En toen zeggen ze, ja jong, het werd Het werd te duur, hè? minder werk en dan moest maar gaan anders zoeken. Heeft ze nog broers of zussen? Nou, één zus. Ja. Eén zus. Die woont in Boksen. En boksen. Ja. En 2 kleinkinderen. Ja. Of kleinkinderen. Ja, ook al 20 en 22. Maar ja, en die jongens autistisch, dus... maar ja, dan wel, die zijn bij voetballen, och, die zijn overal bij. Hij gaat ook met voetballen, hij deed met de treinclub. Met mensen voor beperking, voetballen. Maar kent zich toch weer... Nee, nog alles voetballen duidt er niet, wel aangeven, met van begeleiden. op begeleiden? Ja. Beetje met coachen. Leuk toch. Ja, vanavond gaan we naar Fortuna Z8 met de hele groep. BVV Heijnbloem? Of En, bij welke club duidt ze dat? Dat is voetbalclub in de Heidse. handiclub. In Heidse. Ja, dat Ja. zijn allemaal beperkte kinderen die dan ook dat kunnen doen en zo. En dan ga ik ook één keer per jaar dan is dingendag, hoe heet het, familiedag. En dan gaan we dan niet doen dat de t-shirts streken en al. En dan ga ik met de auto her. En dan Oh, ga je doet de voetbalshirtjes strieken? ja, en de tombola doe ik dan erachteraan. Dus. Maar ik heb genoeg te doen. En goed je dan met Jacques samen? Nee, mijn dochter komt met een Oh, oorlog oké. of zo. Dat is maar een stukje. En ik doe niet vrijwilligerswerk bij de vrouw, bij de Sint-Jozef, Oh, bij dus de ouderen. je zit ook niet achter de geraniums? Nee, ik ben de Nee, dat nee, wil nee. ik niet. Ik kan er nog lang genoeg achter zitten, hoor. Hè?
Dus, en zo hou ik me aan de gang, hè. En wat moest je nou net zeggen? Je ging met de voetballers ging je door. Vocht niet naar Sittard. En wat god je door? Met een wedstrijd Een wedstrijdje kijken. Ja, en een echt voetbalstadion. En mug je dan in de pauze mug je dan nog het veld op of zo? Want dat is dus ook wel eens dukker, hè? Dat Nee, amateurclubs of dat zo is dan echt voetballen, ja. Ja, je gaat gewoon door de wedstrijd kijken. Met de gehandicapte groep. Dat was leuk. Ja, zeker. Volks het voetbal een beetje. Nee, ik geef er niet zoveel om, maar ik vind het wel leuk om met te maken. Is er vroeger ook altijd bij geweest, dus... Ja. Ook als begeleider. Ja. Dat ze vroeger wel gevoetbalde ook zelf. Ja. Ik heb Ook zulke knieoperaties gehad. Voetbal en scouting, dit vroeger. En dat is ook echt niet in de watten gelacht. Hij is het veel gedaan. En dat nu met motorbike doet er weer zien dingen. Dus, mountainbiken doe ik hier. Ja. En hij had een treinhobby, dus toen een kamer met Modelspoorbaan. modelspoorbaan. Voor een windje, hè. Nu in deze tijd niet, dus wat te weer maar. Dus de best wel weer een beetje aan het mountainbiken ook. Ja, Ja? ja. Ja, dat zijn dingen. En die daar moet kan je het toch gevaarlijk gedaan worden, gebeuren, vind hè? ik zo, hè. De heuvel op, voor heuvelaar. Maar dan ga je ze toch niet fietsen of al? Ik heb het eens gedaan, Ja? Ik heb de fiets metgenomen in de trein. En uitgestapt in Maastricht en dan naar Valkenburg rondje fiets. Wel prachtig. Ja. Maar dat zal ze wel, dat zal ze toch wel in de been gevuld Dat hebben? merk ze, of ja, niet? omdat er meer heuvels zijn dan hier. Ja. Ja. Ja, en dan gaan we nog eens een keer samen naar Scheukenhof de volgende week. Dus daar gaan we ook nog eens een keer naartoe. En dan pakken wat we pakken, dat doen we. Goed met z'n tweeën. Ja, Met een busmaatschappij. met Ritje Gilles. Dus dan gaan we met de bus met en dan gaan we door naar Scheukenhof toe. Dus je gaat Geer samen op paard? Oh, Ja? ik vind het ook zo Hij heeft ook heel veel van Ja. geheugen. Ik heb me altijd altijd zelf uit. Hij heeft alles geen auto gehad, maar nu heeft hij sinds 3 of 4 maanden uit. En nu heb ik hem gehouden voor de boodschappen. Dat is ook wat ik heel zeer wil. Dus, En de zusmam eigenlijk iedere dag wel? Ja, ik kom nu Koffie even koffie drinken. Even pauze. Even bierkallen. Ja.